het is ik. Karin is hier nog een keer weer. Ik ga er geen intro aan filmen, want Karin maakt het al veel genoeg door heel snel intussen te pissen. We gaan er vandaag gewoon in. Wow! Ik heb van de vakantie geen tijd gehad bijna voor de Sims te spelen. Ik ben even weg, kom terug en het is hier al in het nieuw. Doe het samen, peuters kunnen het wijken. Oh my god. Maar oké, diamantje draait sneller. I'm satisfied. Woe! Damn! I like it. Oh my god. Oké, dus die gaan we binnenkort kopen. Maar bon, daarvoor zijn we hier dus niet vandaag. Moet ik eens zien wat voor een schone nesten dat we hierin. Marianne stond daar ook. Marianne is voor een andere keer. Vandaag gaan jullie Karin zien. Dus bij deze gaan we naar Karin. Met een kind of 10. Het zijn er nog maar 7. Maar de maagdelijkheid duurde ook maar even. Straks kruipt ze weer op een nieuwe man. En maakt ze weer zoveel kindjes alsof ze maar kan. Oké, ik heb de vorige keer gezegd dat ik nu alles wil doen voor Karin een nieuw huis te geven. Waarschijnlijk heb ik met mijn domme kloten ook weer gezegd dat ik deze aflevering een nieuw huis ging bouwen voor Karin. Maar dat gaat er dus niet in zitten. Ik weet het niet, tenzij als Karin ineens heel rijk wordt. Maar dus misschien zullen jullie nog eventjes moeten wachten, beste kijkertjes. Ik ben wel niet zo voor het nieuwe laadscherm. Het is precies zo niet afgewerkt. Dat de achtergrond niet wil laden, dat er nu gewoon zo blauw uitziet. Maar oké, het is lente en ze is er een winterfrak aan. Er staat een dame in ons huis, zoals je ziet. Oh, het is onze dochter. Oké, juist, die zijn groot geworden. Met hier een gezellige bende in de hang. Wie hebben hier allemaal? Wolfgang. Juist, Wolfgang. Dat is het liefje van onze 2 tienersloeries. En hier is zijn moeder meegebracht. Houza. Wie wil er hier als eerste met de moeder gaan klappen? Wow, juist. Oh my god, oké, dus ze heeft Wolfgang betrapt terwijl hij met haar zus aan het flirten was. Daar is er natuurlijk maar één ding op te doen. Verder gaan met de zus. Ha! Excuses? Nee. Vragen om samen iets te doen. Weet je wat, we gaan gewoon maken dat Wolfgang een relatie heeft met hun 2, dat ze het alle 2 niet weten. Dat gaan we doen. En als dat lukt, dan is dat gewoon nog een extra challenge daarbij. Waar is die? Er stopt de kind met blijten, get over it. Plenty of dicks in town. Ze zijn het baden van haar zuster gaan blijten, maar jongens, stom meisje. Oei, hij is nu weg. Voilà. Wolfgang staat niet meer in onze hang. We gaan even zien als iedereen zijn huiswerk heeft gemaakt, want we willen jullie zo rap mogelijk uit het huis keeperen, because you're all a pieces of shit. Er staan een vent in ons huis en het is de 21 Flacco. En Wolfgang is hier ook. Om de tijd wat te vervullen, zullen we ons Karintje nog maar een keer laten poepen met Raoul. En dan gaan we een keer zien hoe dat hier is met onze tweeling. Oeh, damn girl, she went from sad to speels. Real quick. Bon, gaat dan maar een keer met uw ogen gaan rollen. Hopla, Karin is going back to business. Ze laat er geen gras of haar overgroeien. Voilà, met de kleren en al. Dat is ook weer geregeld. Karin is ook weer content voor een week. En ondertussen gaat ons meisje hier terug naar haar ex. Oeh, ze geeft hem een zoontje op de wang. Ik pijs dat je vandaag een nieuwe lief moet gaan zoeken van ben hem nu al beu. En doe ook met extra werk. Hoezo jullie hem dat nog niet gedaan, maar zitten wel alle 2 rond de jong te draaien. Electrofasje, ja. Ja, het is hier weer een Hank. Nee, wij gaan niet gaan feesten met iemand die Bart noemt. Sorry. Weet je wel, nu dat we kwaad zijn, fuck Wolfgang. We gaan er gewoon onze vijand van maken. Provoceer hem of zo. Allee, Karin, zeg je gereed? Oh, doe het maar nog een keer. Oefent maar nog een beetje totdat je weer met kinders mag. Ja, goed zo. Ja, voilà ze. Oh, Kiki! Yes, Kiki is jarig. Oh. Dat is alweer een stap dichterbij uit het huis gooien. Maar we gaan hier eerst ruzie maken. Oh, belediging over gezicht maken. Moest er iemand gewoon zo doen tegen mij, ik zou me nu niet beledigd voelen. Maar Wolfgang is duidelijk heel erg overstuur. Voilà. Niet tegen mijn broers en zusters gaan klappen. Nee, ze staan aan mijn kant. Tekeer gaan? Sounds nice. Moeder is ook tekeer aan het gaan, zoals je ziet. Is het Lisa van Ex on the Beach? Nee hoor, het is Colette. Je weet, als er ruzie is er maar één iets dat je kunt doen. Je moeder is een lama. Colette, haar hoofd gaat letterlijk ontploffen. Dus zij is in de perfecte toestand om hier op de deur te gaan kloppen. En Raoul is er ook van deuren. Salut, loopt vooral mijn kinders niet omver. Merci. Neem maar nog een selfie met je rode kop. Ah, het is poepengelei. Ook is het mooi. Allee, hou, geef hem ook maar op zijn dozen. Hier, ze zit in een kiszak. Maar ik weet niet hoeveel respect voor jou.
Voilà, en je verzegt dat ons leven saai is. Bij deze, de volgende keer, stam hem gewoon plat. Samen met Jasmine erbij. Karin, in plaats van daar in hun pyjama te staan stinken, moet je hier nog een beetje geld verdienen. Maar we gaan eerst kijken naar de basisbehoeftes, want iedereen is red as. Ze zijn allemaal boos door het lawaai, maar dat is gestopt, dus nu kan je allemaal weer blij worden. Shit, ik moet nog 2 omgevingsconcepten laten goedkeuren. Ter goedkeuring naar klant sturen, we gaan dat een keer doen en we gaan dat ander ook doen. Het is goedgekeurd. Oké, en die andere? Ah nee, dat is afgewezen. Oké, dus we gaan dat nog 1 keer bewerken en dat we weer een dikke som geld verdienen. Zijn we alweer een stap dichter bij ons nieuw huis. Oh shit, mijn kinderen zijn jarig. Doe eerst maar uw werk, dat is belangrijker dan uw kinderen. Het is heel flirterig, het zal wel. Je bent 2 keer gevuld vandaag. En Kikalale heeft niveau 5 van de communicatievaardigheid bereikt. Waarvoor een dikke proficiat. Ze kan een maf verhaal vertellen en over dinosaurussen praten. Maar hou ze. Ja, Karin, ben je wel een beetje langer te deuren, hè? Je moet dan een keer stoppen, hou. Ja, denk dat het klaar is. Nee, er moet nog een paar extra krassen op haar tabletten. Hou, Karin. Je kinderen willen jarig zijn. Kijk, ze, voilà, Karintje gaat hier weer een hele dag staan. Hast, ik heb het letterlijk net bewerkt. Kijk, zie je? Allee, Karin heeft nog 1 kans. Ja. Karin gaat eerst een kwartiertje lang kijken naar het tablet. En hoe zit het hier met de dochters? Kan er iemand van jullie anders een verjaardagsfeestje geven? Nee, hij zei moe. En wel, in plaats van hier heel de tijd zo dom te staan kijken, ga gewoon in een bed gaan kruipen en ga gaan slapen. Dat kun je wel zelf doen, zo moeilijk is het niet. En wat is het hier met de D? Ze is verdrietig. Waarom? Zoekt u een ander en stop met zagen. Voilà, een ander net iets in de micro gestoken. Moet er hier niemand naar school vandaag, of wat is het? Normaal hebben ze school vandaag, maar kijk, ja, ze beoordelingstaken met 1 vaardigheid niveau 3 bereiken. Bon, dan ga hij betere cijfers in. Dus mogen hij, uw moeder beginnen schilderen, of ik weet niet, wat kun je hier allemaal goed redelijk sociaal zijn. Dus ga een beetje sociaal toespraak gaan oefenen in de spiegel of zo. Voilà. Allee, Karin is de laatste loodjes aan het leggen aan haar schilderwerk. En de dochter is daar tegen haarzelf aan het klappen in de spiegel. En die staat hier al heel te kijken naar zijn koken in de microgolf. En die 2 zitten hier echt. Ze kunnen nog niet klappen, maar ze zijn hier al heel het sprookjesboek van Grimm's aan elkaar verteld. Voilà, tof hè. Ja, Karin is eindelijk klaar met haar ding hier, omgevingsconcept. We gaan dan naar de klant sturen en hopelijk mogen ze een vreugdedansje doen. Het is weer niet goed, allemaal jongens, stop, wat moet ik doen? Zie je niet hoeveel werk dat jongske daaraan heeft? Als zij zit dan nog blij. Het was kalf, zo beter vis zijn. Allee, probeer het nog 1 keer en daarna moet je maar uit je raam springen of zo. We gaan een beetje over vampieren gaan leren, daar zijn je toch al goed in. Die 2 zijn hier jarig en zitten gewoon de hele dag tegen elkaar te praten in de zetel. Hoe zielig is dat niet? Och arme, over kasteel. En de ander ligt daar over grafsteen te dromen. En die staat hier eigenlijk al heel naar het boekenrek te kijken. Weet je al wat je wilt? Pipo of wat is het? Met 1 vaardigheid niveau 4 berekenen. En wat zei hij allemaal goed? Sociaal. Ah wel, ga je dan een beetje tegen jezelf gaan klappen in de spiegel. Die kinders gaan daar vaardigheid 10 in mee praten als ze zo doorgaan de hele dag. Ze moeten nu al een beetje boeken gaan bestellen ook. Ah ja, zo, afzetterij. Hoe ver zit ze hier al met haar vampieren? Allee, koop dan boeken, nee ja. Als je toch zo interesseert. Koop dan die encyclopedie. 75? Nee man. Eindelijk boeit het niet dat hij een klein zijn vaardigheid verbetert. Alhoewel, je heeft het bijna. Hè. Dan kun je wisselen met zij. En dan kan zij tegen haarzelf gaan praten. En dat gewoon als betere vaardigheid gebruiken. Hoezo moeten ze over 1 uur naar school? Het school beginnen om 8 uur. Kijk, er is dus iets mis met mijn Sims. Ik weet niet wat, dat was de vorige keer ook zo. Ik weet niet als jullie is opgevallen. Ik heb het niet echt iets zo gezegd. Maar dus normaal moeten ze om 8 uur naar school. En nu is het ineens 2:30 uur. En staat erop dat ze over 1 uur naar school moeten. Dus die tijdsplanning klopt hier niet meer in de Sims. En ik weet dat jullie weer gaan afkomen met... Maar het is niet slim om Sims op een MacBook te spelen. Maar ja, ik ga geen computer kopen, zodat mijn spel minder blokkeert. Snap je? Dus je moet er maar tegen kunnen of je moet niet kijken. Voilà, zo simpel is het. En als we dan om 3 uur naar school gaan, dan gaan we gewoon om 3 uur naar school. En Koen heeft een dinges bereikt. Een sociaal niveau extra. Dus dan kan Colette gewoon tegen haarzelf gaan praten in de spiegel. Ah nee, het is Karet, sorry. Ik denk dat Karin ondertussen weer klaar is met haar poging tot... Voor de zoveelste keer. Allee, en als het nu niet goed is, hè, maat Karin, dan doe ik je haar groen. Het is goedgekeurd! En dan bijna 4.000 euro gekregen. Bla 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 bla. Oh, mij nog een bonus te krijgen ook. En wel, Karin, ik denk dat je hier bijna een huis kunt maken. Vanaf dat we goed geld hebben, gaan we dat doen, hè?
Ja, iedereen is dus te laat voor school. Voilà, iedereen is hier uitgehongerd. Ondertussen staat ons Karin ook te stinken. Dus gaan we een keer een douche pakken. Maar dat gaat ze natuurlijk niet willen doen, omdat ook met haar 2 kinderen in de badkamer staan. Pakt hij maar een stomende douche. Dan word je goed flirterig. En dan gaan we nog een keer gaan hoereren in de stad. De kinderen zijn ook jaren, misschien dat je daar ook nog iets moet voor doen. Voilà, iedereen is naar school. Allee, het gaat verschrikkelijk slecht met onze kinderen. Oh maar shit, maar ik zou ze beter echt wel eten geven voordat de mensen ze komen ophalen. En mijn rekeningen zijn er ook. It's the worst fucking day of my life. Ah ja, nu gaan ze hier vriendenplek. Doe maar gasten. Oh ja, doe lekker of dat je tussen deed. Kom, eten geven. Voilà. Ja, Karin, kijk maar naar uw kinderen. Spring nog een paar rondjes. Ja, spring nog een keer. Spring nog een keer. Spring nog een keer. Doe maar Karin. Ja. Blijven gewoon! Ja, maar nu is het een beetje afgezaagd. Nu mag je eigenlijk echt wel je kinderen eten geven. Want ze zijn hier weer aan het blijten. Allee Karin, het is goed. Stop maar met springen, jongske. Zie hoe dat mijn spel doorslaat. Oh my god. Karin, het is goed. Kalmeer. Ze biedt eruitje van je sis. Hou. Ja, gaat dan gaan pissen, zodat je niet weer moet douchen. En geef dan je kinderen eten. Ja? En moet je heel naar je blote tent lopen. Nee, Karin, hou. Die kinderen zijn al langer genoeg. Voilà, pijs het al. Allee, hou. Ja, pist anders nog een keer uit broek. Oké, juist de gewassen. Nee, ga nu eerst je kinderen eten geven. En dan ga je in bed. De binding van Arun met de fysieke wereld wordt elke dag zwakker. Om te... Allee, we zullen als we ooit een keer tijd hebben en niet stinken zijn geest wel oproepen. En anders moet Jess minder dan maar doen. Ze zit hier toch heel te niks in haar appartement. Ah ja, Karin, gaat u nu een beetje in de zetel zetten. Uw kinderen zijn nog altijd geen eten. Hier, cornflakes. Allee ja, moet niet pijzen dat ze eten nog geven. Ze had er een beetje dwars staan, nou kijk maar dozen mullen. Kijk, uw kinderen zijn al terug van school. En wat heb je vandaag gedaan? Letterlijk niks. En Kroket heeft weer iets gestolen. Je zou haar moeten een preek geven, maar je zit gewoon al een fucking halve dag te wachten voor een stomme pot yoghurt aan uw kind te geven. Domme Karin. Voilà, amai. Bravo Karin, je hebt je kind eten gegeven. En die andere kind heeft ook iets gestolen op school. Dus gaat u nu maar zeer gaan wassen. Het is hier Pride in de hang. Ja, laat maar goed skaten. Hou. En moet daar al niet wassen, dan kijk je het allemaal langer. Maar allemaal het huiswerk. Karet. Jacqueline Lechet, wil gezellig even langskomen? Is dat oké? Nee? Maar we zijn hier allemaal depressief. Hou, ga maar weg. Waarom kan ik mijn huiswerk niet maken en ze voelt dat niet goed? Houd toch gaan slapen met not uit dan. Zit toch heel door uit tang en nu ga je een beetje moe zijn. Cowboykostuums. Nee, fantasiestil. Ik ga het niet lezen, maar hou. De dramadocent is niet blij. En wel dat het tonvis is. Wat is het hier met Koen? Hij kan uw huiswerk blijkbaar wel maken. Voilà. Hij heeft iets gestolen op school, dus maakt ook maar uw huiswerk. Want dan zijn we allemaal bezig, zeker, hè? Dan zijn we weer goed op draai. Allee, Karin. Misschien moet je eindelijk een keer het feest van je... Oh nee, niet in slaap vallen, Karintje. Voilà, maak maar uw scène. Voilà, hup, dat is ook gebeurd. Uw andere kind zit daar te blijten. Dan kun je een beetje gaan slapen, hè? En ik zal wel aan een van uw kinderen vragen voor verjaardagsfeest. Ah ja, ze is ook aan het slapen. Laat maar. Allee, Karin, sta maar op. Het is goed. We gaan slapen. Het is goed. Hou. Karin. Ja, voilà. Kruip maar in je baden. En het is nu nog een festival dat ons ook niks kan schelen. Die is hier terug van de toneelclub. Dus maakt ook maar je huiswerk. Ah ja, het is het huiswerk van de basisschool. Daarom dat het niet lukt. Oepsie! Ja, voilà. Cassandra, haar huiswerk is af. Woehoe, goed zo Cassandra. Doe maar extra werk. En weet wel, wij hebben een tafel in huis met stoelen, voor huiswerk te maken en zo. Maar wat doen de 2 zusjes? Oh, allemaal samen op een bedje zitten en zo het huiswerk maken. En dan gaan ze later klagen dat ze een hernia hebben. En wel, stikt in uw hernia. Je kunt er niet in stikken, maar ho. Het ligt hier ondertussen vuil. Ik hier maar weer een keer opkuisen, zeker, anders gaat dat ook weer niet gebeuren. Dan gaan ze weer al vislopen omdat hier vuil ligt. En een kuisvrouw mag ook niet. Cassandra heeft haar extra werk ook af. Ze heeft wel een beetje honger, dus we gaan cornflakes eten of zo. Hij heeft wel eten verdiend, hij zit zo'n flinke meid. I love you. Je krijgt van mij cornflakes. Kijk een keer hoe gemakkelijk dat ze er voelt, maar hou ze. Ja, huiswerk is ook af. Voilà. Koen heeft ontdekt dat er iets vreemds onder zijn bed wordt. Proficiat, Koen. Bon, we gaan proberen alle 2 die kinderen aan dezelfde taart te laten blazen, omdat we hier eens zijn en omdat we ons geld heel hard nodig hebben. Allee, hop, schiet de hank. Er zit gewoon een octopus onder zijn bed en hier ook. Ja,
Karin, hout, zit een octopus in je neus. Maar ja, ze zit een taart aan het maken. Wel, moet er maar niet naar kijken. Ja, Karin, met naar u komt te staan kijken en gaat er geen taart uitvliegen. Nee, je moet deuren doen. Ah, Koen zijn huiswerk is af. Waar zit hier een Koen? Koentje, deel 2. Ja, met mijn taart. Oké. Karin, nee. Zet hem op de tafel dat ik er kaarsjes kan opzetten. Oké, voilà. De taart is een feit. Kiki en Kikelelle. Oh, eindelijk. En dan kan er een van mijn 2 oudste dochters bijna weg als ze een goede punt net. Oh, Kiki is ouder geworden. Hier kunnen we kiezen van 1 tot 4. 1. Creativiteit. Voilà. Kies een eigenschap. Oké, om te zien in welk venstertje van deze 4 dat we moeten kijken, ga ik ook van 1 tot 4 doen 2. Dus in het tweede venstertje, hobby. Hier zijn er 5 dingen om uit te kiezen. Dus we doen 5. We klikken op genereren. 3. Perfectionistisch. Godverdorie. What? Wow. Wow. What's happening, man? Oh my god. Dat is de beste glitch dat ik in heel mijn leven heb gezien. Oké. Kikelelle is ouder. Maar ze zijn toch net ouder geworden? Nee, ik was net te laat, denk ik, met het verjaardagsfeestje aan de taart. En ze zijn nu vanzelf ouder aan het worden. Dus mijn taart is voor niks geweest. Dus ze hebben het niet uitgeblazen. Oké, dus we gaan nog een keer onze eigenschappen doen dan voor ons tweede kindje. Van 1 tot 4. Ja, ik heb ondertussen al op van alles geklikt, basic. Bon, nu staat er 4, dus we pakken dat. Van 1 tot 4, genereren. 1. Dus in de eerste categorie moeten we hier zien. En dat gaat tot en met 8. 2. Geniaal. Oh, yes. I love it. Kikelelle is geniaal. Voilà, dus die 2 zijn nu ouder. Oké, en dat was hier mijn glitch. En die ziet er echt gewoon graaf uit. Nu ook. Dus, voilà. Maar ze zijn nu al agri. Zien er leuke kinderen uit. Nu dat we dat ook gehad hebben, is die taart hier ook voor Piet Snot. Dus iedereen dat zich geroepen voelt voor daar een stuk van te pakken, moet maar een stuk pakken. Kroket heeft net een vriendschap gesloten met het monster onder zijn bed. Dat klinkt interessant. Waar is onze kroket? Kun je daar echt tegen praten? Ah, je ligt gewoon te slapen met de sting. Maar Karet, hij ziet er ook vies uit. Had u ook nog gaan douchen? Heb je je huiswerk eigenlijk al gemaakt? Nee, nog niet. Oh my god. Je moet het huis uit, Karet. Oké, Colette heeft uw huiswerk al gemaakt, maar uw zus nog niet. Dus laat haar eerst haar douchen. Want zij kan haar huiswerk niet maken, zo. Oké, mijn volgend huis ga ik gewoon meerdere badkamers maken. Want zo kan het echt niet meer zijn. Dat zij altijd moeten wachten. Moet nog iemand tegen Arun praten, hè, voordat hij weg is? Pak maar mee naar ons volgende huis. Nee, maar laat hem hier achter. Fijn dat je op mijn knop hebt gedrukt. Die kinderen zijn hier echt... They're losing their shit. Och, arme Cassandra voelt haar ineens toch slecht. Ze is moe. Iedereen klaagt dat we moe zijn. Oké, ga je dan gaan slapen? Wat is het hier met hem? Kroket is moe. Goeiedag mevrouw, mag ik even snel een vraag Ik ben stellen? moe, laat me met rust. Maar je hebt letterlijk net geslapen. Je is te opgewonden om te gaan slapen. Oké, ik heb even mijn spel opnieuw opgestart. En voilà. Nu schieten we helemaal in gang. Ik dacht dat de kinderen net naar school moesten. Oh my god, mijn tijdsdinges klopt weer! School overweg. Oh my god. Oké, dus mijn tijdspannen klopt weer. Ik heb gewoon alles opnieuw opgestart en afgesloten. Dan heb ik het heftig opgeslaan. Ik weet niet waarom dat net niet werkte. Bon. Je zit al allemaal een uur te laat voor school. Gast, hoe kan dat zo rap gaan? Ik op naar school gaan. En vandaag gaan we allemaal, ik ben dat al heel tijd vergeten, hard studeren. Allee, en Karin heeft eerst juist in haar broek gepist. Misschien als uw kinderen van school komen, dat er één een 10 heeft, dan kan ze al direct de kaarsjes uitblazen en het huis uit. Dus ik ga de kaarsjes nog even laten staan. Wat? Wie de fuck is er hier? De klusjesman? Ik heb die niet gevraagd. Springkan poepengelei. Hetzelfde voor u. Moet Jasmine er thuis blijven van de dokter als ze zij haar post niet mee kan komen halen en dat hij het heel tijd moet doen of wat is? Zeg, ga je dat heel staan voor ons deur of wat ga je doen? Karin, maak maar een buffet. Hier, brunch serveren. Wat kost hier niet veel geld? BLT doet dat. Voilà, ik ga die kinderen in de baden leggen. Dan kunnen ze een beetje slapen en het huiswerk maken. Ondertussen is Karin hier bezig met stukken te maken voor iedereen. En staat hier nog eten van iemand, ik weet niet van wie, maar oh ja, oh, smit het maar weg, hè. Dat is al geld, hè. Dat is al geld dat jullie weggooien. Wegwerkmaatschappij. Oh shit, dat ook nog. Karin betaalt dan een rekening. Wat blieft? Jasmine is met poepengelei aan het...
En de roem van Karin is stanende. Maar Karin, je zit hier toch niet bekend. Dat is het niet erg. Je hebt die roem niet nodig. Integendeel, hoe minder mensen dan je kennen, hoe beter. Dan moest je gastjes, subietjes hier weer half is. Karin, eet maar en dan kun je eigenlijk in je baden kruipen. Nee? Waarom zijn de kids nog niet terug van school? Zijn mijn kinderen ontvoerd? Waarom is het 4 uur en zijn ze nog niet terug van school? Karin, uw kinderen. Kiekelelle is wakker en Kiekelelle moet plassen. Hebben ze allemaal strafstudie of zo? Ik ga ze allemaal kletsen geven als ze tussenkomen. Hoe lang is die taart hier nog over aan beskimmelen? Het is nog 4 uur. Allee, als er nog één wil verjaren, gaat hij mee naar huis. Nee? Ja, voilà. Hij is stutten. Ah, ze zijn daar. Het is 6:15. Hebben we alweer er gezeten? Kan het wel, hè? Koen heeft 10. Cassandra heeft ook een 10. Oké, dus we zitten hier met 2 nieuwe tieners. Heb ik het goed of niet? 10 als gemiddelde. Oké. Koen, blow the fucking candles, man. Koen, blaas maar aan de kaarsjes. Oh my god, dan is Koen gewoon een tiener of wat? Like zijn zusters. Dan ik nog tieners. Yes. En Cassandra ook. Oh my god, Koen. Blaas. Ja! Koen is ouder geworden. Van 1 tot en met 9. Dan ga ik klikken op genereren. 8. Natuur. Oh, fuck. Ah, hier heb je hier nog 4 onderkeuzes daarin. 1 tot 4. Tot en met 4. We gaan even zien. 3. Koen wil een freelance botanicus worden. En wel, je kunt samen met je zuster een bedrijf stichten. We gaan van 1 tot 4 wat te zien in welke categorie dat moeten kijken. 4. Sociaal. Met meer 10 dingen dat we uit kunnen kiezen. Het wordt nummertje 8. Gemeen. This is not the Koen I asked for, hè? Maar ho. Wow, Koen, maar hij gaat hier boven kunnen fixen, maat. Oeh, Koentje! Koen, zet maar nieuwe kaarsen op de taart, want uw zus moet ook nog een keer blazen. Kaarsjes op de taart. Ja, weer al 10 euro weg. Wie de fuck? Hey, keukenwonder. Je truikt wel in de hang. Wat ben je aan het maken? Mag ik ook wat? Ik ben gezellig gezelschap. Springkan poepengelei. Hier vindt, nee, je gaat zelf eten gaan maken met je napenmullen. Moet hem ook even zien. Zeg. De kinderen zijn nog niet eens kunnen eten. Het is niet voor hier. Zo te zien wil je niet gestoord worden. Dat is waar. Hoe geraden, springkamp, poepengelei. Cassandra, hou shit te geven, jonk. Mooie jongens toch. We zien een keer wat voor een schone dag dat hier is. En nog een beetje. En straks zijn jullie eerder het huis uit dan Carette en Colette. Ah, Cassandra is aan het blazen. Ja, en er zit ook iets vreemds onder Kiki in bed. Ah, wel. 21 Flacco, ga je gaan kijken. Hou. Die zijn letterlijk Flaco, ze weet zijn naam. Ja, Cassandra is ouder aan het worden. Oh my god, Cassandra is ouder geworden. Oké, we gaan weer kiezen voor de vaardigheden. Wow, ik heb dat gewoon 4 keer gedaan in 1 video. Bon, van 1 tot en met 9. 1. Dier. Deze sim wil vrienden zijn met de dieren. Whatever you like. Oké, van 1 tot 4, wat te zien in welk ding dat moeten kijken. Ga heel rap doen. Hup. 2. Dus we zitten hier bij de hobby's. En daar hebben we 6 keuzes. Dus gaan we... Hup. 4. Perfectionistisch. Weer al, maar jongens toch. Oh, Cassandra ziet er echt een trut uit. Ja, blaas maar allemaal heb je er een vuvuzela. Amai. Is dat het eerste dat je er doet dat jaren zei dat jullie oksels ruiken? Kijk een keer hoe druk dat hier is. Maar werk maar allemaal aan hun behoeftes. Die ligt te slapen in bedje. Die ook. Carette is hier in slapen vallen, dus Carette mag in bed kruipen. Koen is ook moe, mag ook gaan slapen. Maar Kroket is ook echt helemaal klaar ermee. Maar het ding is, ik heb hier 3 kinderbedjes staan. Fuck, die kunnen daar niet meer in slapen. Koen doet dan een dutje op de zetel. En hoe is het hier met de andere 2? Ja, je zei aan het eten, dat is goed. Dus met Dien, de spannen, van hoop plezier. En wel, kijkt een beetje televisie. Wow, Raoul is ons vuilnis aan het buiten zetten. Dank u wel, maar mocht dan wel een keer Koen aan doen event. Colette en Carette mogen voor mijn part opstaan en het huiswerk maken van ik wil die hier echt buiten. Veel te spannend om dit te doen. En wat is het probleem? Beetje plezier nodig. Kijkt ook een beetje tv naar huidige zender, maakt niet uit. Nu is mijn zuster, die ligt te slapen. Nu dat er niemand in de douche zit, moet hij gaan wassen. Die gaat weer gaan wassen, dus dat is ook alweer een minder voor tegen te zagen. Ik zie hier Cassandra opstaan, ik weet niet waarom. Ze moet plassen, slaap maar weer. Dus zus is aan het douchen. Allee, Cassandra, als je dan per se lastig wilt doen, kust hij dat hier dan af? Ongemakkelijk, perfect. Dat is goed voor... Oh, verdrietig. Oh nee, die is nu nog heel verdrietig omdat ze niet in een club zit ook.
Raoul is weg. Hij is eigenlijk gewoon een beetje komen kuisen en ons een hele trick verdoen. Maar dat is niet erg. Daarvoor is het nou welkom natuurlijk. En die voelen hier nu nog altijd heel ongemakkelijk. Ze is moe en ze heeft honger. Dus ik ga gewoon wat cornflakes laten eten. Want ik wil echt dat ze haar huiswerk maakt. Er heeft nu nog niemand van jullie kutkinderen zijn huiswerk gemaakt, denk ik. We beginnen hier met iedereen goed te gaan. Ik heb beseft dat als ik zelf rustig blijf, dat mijn Sims ook rustiger zijn. Nice, hè? Ik ga gewoon even goed voor mijn Sims zorgen. Wanhopig om plezier. Maar kijk dan ook een beetje televisie. Die moet pissen. Maar zijn broer is het op de wc. De douche is vrij, dus gaat u maar gaan douchen dan. Hij moet hier leren koken, Koen. Dat hij een beetje voor de rest kan koken als het niet goed gaat. Hij ziet er wel zo de nieuwe man uit. Dus hij wordt de nieuwe kok hier. Eigenlijk zou ik dat beter een vrouw laten nu. Want als Karin doodgaat, gaat ze moeten koken en kinderen maken. Wie wordt de uitverkoren? Ik pijs wel meer dat Cassandra het nog zie doen. Maar hou. Pijs toch dat Colette gaat worden. Ja, ik zie hier haar cornflakes is leeg. Heel ongemakkelijk. Ze is moe. Maar er is toch altijd iets met jullie, hè? Ga een beetje gaan slapen, alsjeblieft. Oké, je hebt televisie gekeken, maar ik wil nu dat je een beetje gaat slapen. Dan kun je huiswerk maken. Koen is eten aan het maken voor zichzelf. Dat is goed. Ontzettend beschaamd. Maar dat is goed genoeg voor je huiswerk te maken. Dan hier die boeken naar jullie inventaris dat jullie stelen. Een keer beginnen verkopen. Zeker en vast. Heeft er weer een in zijn broek gepist? Ja, Koen. Allee, proficiat Koen, je zit ook gedoopt. Iedereen moet een keer in zijn broek gepist en hier, hè? Voilà. Merci voor het extra geld. Cassandra steelt vooral maar meer voorwerpen. Ik vind kleptomaan eigenlijk een supergoeie eigenschap, want je verdient er gewoon geld mee. Dan denk ik gewoon dat iedereen gewoon rustig gaat moeten pakken, totdat ze daarna deftige huiswerk kunnen doen. Van zo gaan we er echt niet graag aan, mannetjes. Zit er een in de douche, in bad of zo? Ja, er zit een in bad. Maar je jongens toch, daardoor kun je weer niet gaan pissen. Wat is niet erg, het is maar uw zus. Iedereen heeft haar al naakt gezien. Hallo. Bo, ik denk dat hij je huiswerk kan maken. Nu heeft ze honger, maar jong, maar het is toch altijd... maak dan tuinsalade. Hier, 3 euro. Ga een beetje haas gaan eten. Godverdomme. Cassandra, you're my girl, maat. Echt, haar huiswerk is al klaar. Die gaat hier gewoon direct als eerste uit dat huis. Doe maar je extra werk. Zeg, ga je elkaar binnen doen of een kist? Voilà, Koen gaat ook zijn huiswerk maken. Ik voel hem een beetje vernederd, maar ho. Karin stikt haar havermout in de microgolf. De dochter staat ernaast ook te koken. Waar is de andere dochter? Die ligt te slopen. Maar Karina komt heel schoon uit de microgolf. Ze steekt daar gewoon een pot brei in en ze haalt er zoiets schoons uit. Ik zou ook gerne een microgolf in dat mijn eten schoon decoreert voor mij. Karette, ik vind u heel vies. Je mag u dan ook een keer gaan wassen. Ja, voilà. We gaan allemaal naar school en niemand is hier klaar met zijn huiswerk. Oké, maar ik denk dat ik vooral een beetje weet wat dat mijn probleem is. Er zijn niet genoeg bedjes en er is maar 1 douche en 1 toilet. En dat staat in dezelfde kamer. En als ik de douche of het toilet gewoon in de woonkamer zet, gaat het ook niet lukken, want er mag dus blijkbaar niemand in een andere kamer zijn. Dus ga ik er gewoon voor zorgen dat ik de volgende aflevering echt gewoon mijn huis maak. En daar ga ik gewoon maken dat er meerdere badkamers zijn. Dat het wat beter ingedeeld is. Ik ga gewoon een heel strategisch huis maken. Het moet niet mooi zijn, maar gewoon heel strategisch. Dat het makkelijk is om te spelen. Een huis dat gewoon goed aansluit bij deze challenge. Because I'm losing my shit. Iedereen is naar school en ik denk dat ik het hierbij ga laten, zeker. Want heeft niemand zijn huiswerk gemaakt. Dus ik denk niet dat andere mensen een 10 gaan hebben. Bon, ik heb het gehad voor vandaag. Dus ik ga het hierbij laten. Fuck it. Ik ben echt kotsbeu. Ik ben nog altijd geen nieuw kind. De dag dat er eindelijk een mijn huis mag verlaten, ga ik zo blij zijn. En dan zijn we weer volop bezig. Dat de stroom gewoon verder gaat veel rapper gaan. Mijn kinderen gaan nu ook gewoon rapper tieners kunnen worden. Dus uiteindelijk, ça va. Die kunnen toch al iets beter voor zichzelf zorgen. En de kans dat de kinderbescherming ze komt halen is ook al kleiner. Dus in feite zijn we niet zo slecht bezig. Maar ook niet zo goed. Sorry als het ook een beetje een saaiere video was. Het te zien. Ik wil jullie ook gewoon tonen hoe moeilijk dat deze challenge is. Dus niet gewoon spelen, maar jullie ook gewoon echt tonen hoe moeilijk dat die challenge is. Want makkelijk is het niet. Bon, dat was het dan. Merci voor het kijken. Hopelijk heb ik er niet te vies gemaakt. Karin mij alleszins wel. Ik heb het heel het. Totdat ik er weer zie, met of zonder een poppetje met heel lange vingers. Omdat ze ouder aan het worden is. Bon, dat was het. Doei!